Ah, wel, kijk, de bodycam staat aqui. Weet je, nós waren gewoon een kader, een juridisch kader para implementar a bodycam. Dus agora que nós temos pilot com bodycams na Oranjestad. En pero juridische kader para implementar full projecto nos waren. En ja, daar heb ik ook over aangegeven, want het ging vandaag ook even over, ja, wat moeten jullie doen? Maar Punta gewoon duidelijk, wij hebben ook capaciteit nodig. Dus er is een hele grote onderbezetting. We staan dus rond de 50%. Dus dat betekent, onze collega's moeten soms dubbele diensten werken. En dat betekent dat door die onderbezetting komt er ook grote druk op de collega's. En dat kan invloed hebben op de mentale toestand van mensen. Dat is zeker, is eigenlijk verdad. Pero de andere kant van het verhaal is dat deze onderbezetting is al ontzettend lang. We hebben, sinds ik hier ben, hebben we een onderbezetting van 67% gekend. Weet je, dus ik echt hoop je ernstig. Wat we doen, we hebben zelf een programma mentale zorg. En dus dat is gewoon een programma mentale weerbaarheid. Sinds november vorig jaar. En ora die mijn collega naar Mester psychologische hulp, dan zorgen wij voor psychologische hulp. En bijvoorbeeld na een incidente tragico. Pero nos no tengo een in-house psycholoog voor deze kwesties. Toen ik hier begon, stond 67% onder bezetting. Mijn pregunta, dat heb ik al vaak gezegd, zoiets komt niet uit de lucht vallen. Hè? Dat is jarenlang opgebouwd. Dus wat ik ook heb aangegeven aan Kinang is, weet je, nu hebben we een incident, maar je zal structureel moeten investeren in instroom. We moeten structureel klassen blijven vullen. Niet eventjes nu 2 jaar, 2 klassen, nee. Continuementen, dus Mester instroom. Dus dat betekent dat dit geprioriteerd moet worden op de agenda. Hetzelfde geldt voor de schuld. Toen ik hier begon, dus 4,2 miljoen schuld. Dat hebben we nu, eind van deze maand, hebben we dat als het goed is helemaal weggewerkt. Dat maakt onze organisatie ook betrouwbaar, maar dat vraagt verduurzaming. Mensen en middelen voor de politie moeten een continuementen, moet dat een agendapunt zijn en moet het investering krijgen.